Ruimte, weidse landschappen, wind die over eindeloze vlakte zwaait. Het zijn associaties die Frizzell's muziek oproept. Zijn opvatting dat de plekken waar je woont van invloed zijn op je muzikale uitingen is in zijn werk duidelijk te horen. Zoals de country en western invloeden uit zijn jeugd nog steeds een rol spelen. Frizzell experimenteert met de stijlkenmerken uit al die muziek die wij in het dagelijks leven horen. Als hij musiceert, verkent hij zijn muzikale ideeën van alle kanten. Hij speelt ermee voordat hij ze laat uitkristalliseren. Zijn handelsmerk is de onhoorbare aanslag. Lang aangehouden, uitwaaierende noten. Door het gebruik van volumepedaal en effectapparatuur weet hij een geluid te creëren dat doet denken aan een blaasinstrument of een orgel. Bill Frizzell heeft de gitaar een nieuwe functie gegeven. Niet voor niets heeft zijn nieuwe band een voor de jazzmuziek onconventionele samenstelling. Geen ritmesectie meer, maar een trompet, een trombone en een viool.